Dit programma wordt mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden. Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Er staan heel wat standbeelden in Friesland, maar volle meer van mannelijke als van vrouwen. Heeg tijd voor een inhaalslag. Voor het project Vrouwen van Friesland worden 6 nieuwe standbeelden maken van Frieske vrouwen. Geen verneemde Frieske sporters, fotomodellen of politici, maar gewone vrouwen uit de familie, de vreunenroente of gewoon uit het eigen dorp. Welke vrouw is zo bijzonder, belangrijk of onmisbaar? Ik ken dat eigenlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zie dat mijn meer kan. 6 gewone Frieske vrouwen, maar elk haar eigen bijzondere verhaal. Zij krijgen een bronzen borstbeeld, maakt door kunstenaar Natasja Benink. De komende weekend zien wij hoe die 6 beelden te staan komen. En wat maken deze 6 vrouwen tot de vrouwen van Friesland? Ah, dit is toch prachtig, jongens. En zie je wel hoe bleek het deze ben? Die denken, wij kennen er wel uit. We hebben ons werk gedaan. Ja, dat zijn hazen die door dat. Die planten ze op mij. Maar beppen dit soort dingen niet dan. Ja, maar die hazen stikken reden. Dus dat wordt wel waar als ze rooien. Maar beppen ze groeien helemaal scheef. Nee, die hazen plat reden, jongen. Die man maar de spuitmachine, ja. Nou, Tietje, spannend hè? Dit is de Ja, dag. lekker warm. Ja, het is heel warm. Kom maar maar hier staan. We gaan hierin. Veel goed. Ja. 1170 graden is het. Gea, dit is touw, de tweede. Daar is touw in. In de broensjetterij in Greens is het tijd voor een spannende nieuwe stap in het werkproces. De beelden worden in broens getten. Het brons wordt heet maken op meer dan 1000 graden. En uit een gleunjette konne wordt het in de mallen getten. In een van die mallen zit het beeld van Tietje. Haar dochter, skwandochter en beppenzissers komen te sjen. Tietje is als oud-docent handvaardigheid heel op haar plak. Dit is touw. Yes, is touw. Dit ben ik. Oh, wat een grut. Nou, ik zal dan wel even stil wezen, want dan kan de man zich concentreren. Daar ga je. Ja, dat is. We zien hoe soorten brons in die giet. Oh, dat viel je best even. Ik vind spons. Ik ga wel het klaas, jongen. Ja. Hè, dus grote net vorm, al. hè? Net de Nee, details, net de absoluut details. Nee. En ja, dat het je eigen vorm is, dat zie je nou nog net. Dus die verwondering die komt haast meteen. Tietje had een ikkerbouwbedrijf dat ze zond het versterken van haar man in haar eentje runt. Ze hebben altijd op zoek geweest naar nieuwe, milieuvriendelijke technieken. En nu deelt ze haar kennis over de borkerij, maar haar beppenzissers. Dat uitlees Jan, die ze ik als juf. In een tijd dat boeten de deurwerkje als trouwde boerinnen een grote uitzondering wie. Zie je wel hoe droog het hier is, hè? Niks in de rek. Nee hè? Echt niks. Als het nou nachts heel koud wordt, dan maakt het de bieten een protte suiker. Echt? Dus dan gaat de suiker
het suikerpercentage. Oh, dat zou eigenlijk wel heel handig zijn. Ja, dat is hartstikke handig. En daarom is het ook mooi dat ze er dan nog in zitten. Dat is wel weer. Beppe is al een beetje roeger als het zo best. Hè? Hoe bedoelt het? Nou, dat zijn iets plantjes, denk Beppe, nou dat kan wel staan blijven. Nou, Die Beppezezers, die ben goudwurg. Ja, nee, dus... Maar dat is op alle fronten. Hè? Of het nou om sport gaat, of het gaat om hun creatieve inslag, of hun belangstelling voor wiskunde, of voor architectuur. Of, ja. We hebben met elkaar een hele grote interesses. Het heerlijke gezin Porte had altijd belutsen geweest bij de boerderij. Tietje is nu 22 jaar. Ze vindt het nog altijd belangrijk dat haar kennis over alles wat groeit en bloeit overgaat op een nieuwe generatie. Ja, dat is alles met elkaar, denk ik. Dat ze ook wat wij aan het fietsen zijn met elkaar, dat ze weten dat het mais is, dat ze weten ja, al die verschillende dingen die er groeien en als je dingen net weten dat je het opziekje en dat je weet dat beesten opeten worden, dat er boeren zijn die het melken, die kei melken, maar dat er ook boeren zijn die het voor het vlees vee hebben en nou, ja, dat je gewoon weet wat er in de wereld omgaat. Nee, dan pak ze een varken, een veel sterker dat de blomkoolgeer is. Oh, deze vind ik broeken. Die mooiste wel broeken. Alle tongetjes komt de hele familie te eten. Ik Beppe zuster Anne. Zij had haar moderne en actieve Beppe nomineren voor een standbeeld. Tietje geldt voor haar en de rest van de familie als een voorbeeld. Ja, nou, oh ja, daaronder is het wel... Wel oké, ja, hè? wat eruit? Nou, eigenlijk hebben wij wel een hele bijzondere Beppe voor uzelf in de familie, maar ook voor een oor. Beppe die doet dingen die net Else niet en doet. Ik ben wel een heel soort voorbeeld. Beppe is maar mij te backpacken geweest in Zuid-Amerika. Maar daarvoor ik voor ons Hyde en alle broers en zussen had ze ook altijd gewoon heel bijzonder geweest, altijd heel vooruitstrevend. Beppe had dus werken, naast dat ze mem wie, wat doet net heel gewoon wie. En Beppe is echt wel naar school te gaan, nadat ze baan kregen had. Dus dat is echt wel dat ik denk van, nou hoe ouder als het wist, hoe meer als ik denk van, nou dat is wel heel knap dat iedereen dat dan al je voor ook al krijgt. Ik vind het wel heel bijzonder dat in een tijd waarin iets dus net normaal is of net gebruikelijk is, dat dan toch dat Beppe dat die had. Dus dat is net iemand die de nice zit en de nice shirt, maar die neemt zelf het initiatief, die gaat zelf op pad, die ziet het zelf ding uit. Beppe die gaat in haar eentje 3 maanden naar Cuba om Spaans te leren. Ik weet echt nog heel goed dat wij liedsen winnen. Dan gingen we misschien al naar de Longense Waddendijk. Wie dan een soort van protestje, en dat was mijn gasboring. En Beppe die altijd degene die daar het initiatief daar nam. En die had altijd Elsenien geerbracht. Dat is voor mij wel iets dat ik hoop dat ik extra wijze zal letten. Dit is rijkdom. Ja. Ja, ik ben heel grutsk en wies. Ja. Ik vind gewoon, ja, ik heb gewoon kippenvel van. Ik vind gewoon een heel rare... Heel rare gewaarwording, ja. De saisbeelden binnen nu al te zien in het Amelius van Oernema Park op het Jereveen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden.